ik ben Mirjam en ik ga nu dadel eten, want het is Ramadan. Dus we hebben aftar op 3 minuten. Ma'assalama! Vandaag een heel andere soort video. Misschien een video wat jullie eigenlijk helemaal niet van mij verwachten. Maar ik doe dit jaar dus mee aan de Ramadan samen met Nessie. Om mijn man te supporten eigenlijk gewoon. Alhamdulillah. En wij gaan vandaag een hele speciale mukbang opnemen. Namelijk een mukbang waarin wij onze vasten verbreken. Dus dat gaan we nu doen. Eigenlijk mochten we al 5 minuten geleden al eten. Dat klopt. Maar we moesten alles even klaarleggen en ja. De Ramadan mukbang. Ja. Nou, gaan we beginnen met een dadel. Ik heb een speciale dadel. Ik heb zo'n dadelballetje van een bakker. Lekker hoor. Lekker man. Dit is ook echt zo lekker met walnoten en kokos erop. Wel altijd. Je hebt nu toch zo'n best wel goede camera met een goede microfoon. Je hoort ons soms nog beter smaken. Dank je. Water. Drink water, alsjeblieft, doe het. Volgens mij hebben wij dat Turks brood hier ergens onder. Ja. Ja, zin in met cocktail. Oké, dit is onze tafel. Wij hebben hier een soepje. Ik weet eigenlijk niet of het een soepje is. Ik dacht dat het een linzensoepje was, maar Nessie zegt van niet. Maar het is zo'n. Ik kom uit zo'n kant-en-klaarde zakje van de Turk. Die hebben we gewoon even gekocht. Heb je die pakket niet meer? Nee, ik heb hem weggegooid. We hebben hier lekkere olijven, ook van de Turk. We hebben hier choban salade. Dat is gewoon komkommer, tomaat, uitjes, kaas. We hebben kufte. En we hebben hier die... We hebben hier... Ongelooflijk. Chiekufte, jongens. We hebben hier chiekufte. Nessie, hoe heet het nou? Ik heb hier echt zo lang al zin in. Ik praat al zo lang over. Ik had laatst een mukbang gekeken van Masha. En toen zag ik dat ze dat aan het eten was. En toen moest ik het per se hebben. Dus ik ga het vandaag eindelijk eten. En die kufte is nog van gisteren. Want ja. We gooien geen eten weg, jongens. En deze kaas is niet zomaar kaas. Dit is een soort van slietenkaas. Van de Turk ook. Nou, dat is wel lekker. We hebben voor het eerst in Istanbul gegeten. En toen zagen wij zo'n plekje. Waar we die kaas zagen. Die verkocht allerlei soorten kaas. Ja, die verkocht allerlei soorten kaas. En hij liet ons proeven van die. Ik vond hem zo lekker. Hij was zo van, wat was dat, 200 gram of 300 gram van genomen? Alleen maar kaas. We aten het met van die kleine, hoe heet het, pruimen of zo? Wat zijn het? Die kleine appeltjes. Hoe heet die? Ja, pruimen, weet ik veel. Die kleine, die hele groene, kleine ja, die appels. Hele zure, zeg maar. Ja. We aten gewoon kaas met van die... Kleine appeltjes. En een blik cola. En een blik cola. Gewoon midden op het plein in Istanbul. En precies op dat moment werden wij ook nog herkend in Istanbul. Weet je nog op het pleintje? Dat was echt zo grappig. Ik denk dat je eerst even moet eten, want je kan echt niet praten. Eet even. Zorg dat je een beetje energie krijgt, man. Jezus. Moet je 3 keer te zeggen dat het kaas is. Dit is kaas! Dit is kaas! Heb ik het 3 keer gezegd? Heb ik het 3 keer gezegd? Ja. Zullen we deze even uitproberen? Zeker. Maar hoe moet je hem eigenlijk eten? Nou, hoe ik het weet, ja? Is dat je hem zeg maar dat je een slaapblad pakt. Maar waar is die brood dan voor? Want die kreeg je ook erbij. Ja, je kan hem dus en tussen brood doen en tussen je sla. Wij aten hem vroeger altijd gewoon met sla. Alleen met sla? Ja, alleen met sla. Oké. Dus dan heb je bijvoorbeeld hier een stuk sla. Wow. Even kijken, zo. Ja. Zo groot. Zo groot. Ja, okay. Je moet gewoon een stukje pakken toch, van hoe groot die kufte is. Oké, ik doe wel even klein hoor. En dan pak je, deze was niet pittig. Dan leg je hem ertussen. Doe je citrona erop, zo. Ja. Doe je deze beetje erbij zo. Beetje van die kruiden. Hoe je dat wil doen. Ja. En dan kan je hem tussen brood doen of je legt hem gewoon zo en dan rol je hem op. Doe je die saus er ook niet op dan? Die granaatappelsaus. En we hebben dus 2 soorten. Volgens mij heb je de pittige gepakt. Mm-mm. Nee? Donker is pittig. Dat is lekker man.
Ja, we hebben twee soorten, pittige en een milde. Maar ik wil de pittige. Is dat dan deze, Nessie? Ja. Oké, wacht. Ik ga deze. Mm. Ik heb volgens mij één keer gegeten, maar ik weet niet meer waar. Maar het is echt een tijdje geleden. Zo. Proflop saus. Ook lekker. Nou. Lekker? Heerlijk. Ik weet niet hoe het deed, joh. Een beetje pittig, hoor. Ook al is het niet pittig. Mm. Volgens mij had je de pittige. Maar dat kan toch niet, die is licht. Oh. Wat heb jij dan? Is die veel pittig? Mm-hmm. Ja, zie je wel. Mmm. Het is zo lekker. Ja? Ja. Mm. Is Chicken dan nou Turks? Volgens mij dan... wel hoor. Ik heb nog niet. Nee, thuis maakte het niet. Tenminste, niet dat ik het weet. Nee? Mm. Dus dat is wel echt Turks? Volgens mij wel. Net zoals Lahmacun. We hebben altijd een discussie of lahmacun nou Turks is of gewoon Arabisch. Ja. Want in Nederland heet het Turkse pizza, maar het is helemaal geen Turkse pizza. Ach wel. Maar als het Turkse pizza was, waarom heet het dan lahmacun? Dat is gewoon lahmacun. Dat is gewoon onze taal. Waarom zeggen jullie dat in het Turks? Want jullie spreken lahmacun. Ja, omdat jullie het niet kunnen uitspreken, zeggen jullie lahmacun. Het is lahmacun. Stuk. Wij hebben dit soort discussies altijd. Dit krijg je zeg maar ervan als je dus met een Turk trouwt. Als een Arabische vrouw of een Arabische man met een Turk trouwt, krijg je dit soort discussies. Ja. Dat is gewoon tof. Ik ben ook trots. Die kufte is echt lekkerder gisteren. Ik zweer. Echt? Ik zweer. Mm. Mag ik een hapje? Ik weet niet of ik een broodje wil namelijk. Omdat gisteren heb ik die kufte, heb ik die kufte gebakken. Van mijn keel. Heerlijk, toch? Mm. En nu heb ik hem gegrild. Oh, dat is echt smaakverschil. Volgens mij is dit wel de meest hongerige mukbang die je ooit hebt gezien. Ja, sorry man. We hebben echt trek. Ik wil sla pakken, maar het is echt zo'n... Ik krijg gewoon zo'n halve krop sla gewoon. Mm, ja. Ja, maar ik vind dit is een beetje te slap. Hier, deze hard. Ik hou van een beetje zo knapperig, snap je? Maar... Ja. Jij bent nu... Op hoeveelste dag van de rol dan? Oei. Dag 3? Oh, mijne? Ja, jouw. Dit is mijn vierde dag. Oh, vierde dag? Vierde, want ik heb ook eentje toen was je bijna weer thuis. Mm-hmm. Ik ben trouwens ook kuffet eigenlijk. En hoe vind je het gaan tot nu toe? Ik vind het eigenlijk best wel oké gaan. Hoe vind jij dat ik het doe? Prima. Ben ik wel chagrijnig en zo, chagrijniger. Soms? Ja. In de ochtend vooral. Ik merk wel dat ik echt zeg maar eten nodig heb voor mijn humeur. Maar ik ook hoor. Ja, hij ook. Ik vind het bij jou ook echt hoor. Ik maak geen grap. Dat is echt zo. Mensen hebben wel echt op maar, eten nodig. Maar het is. Kijk, ik eet de hele dag door hè. Ja, dus zeg maar, hij eet veel meer. Ik moet mijn dag beginnen met ontbijt. Anders kan ik mijn dag gewoon niet beginnen. Mm-hmm. Ik lunch altijd. Mm-hmm. En ik eet avondeten. Mm-hmm. En veel mensen die eten alleen ochtend en avond. Die en lunchen. In de nacht eet je ook nog. Ja, ik eet altijd. Mm-hmm. Dus voor mij is het van... Naar mij gewoon moeilijker of zo. Omdat ik zeg maar gewend ben om heel. Sommige mensen die eten overdag niet. Mm-hmm. Dan denk ik, ja, boeit me niet, dit alleen in de avond. Mm-hmm. Maar ik vind het best wel lastig hoor. Maar ik haal mijn energie. Haal ik uit eten. Dat ik vind dat zeg bij mij best wel goed gaan. Ik dacht echt dat ik heel veel trek zou hebben, honger. Maar valt wel mee. Maar dat heb ik echt totaal niet. Alleen waar ik last van heb is denk ik de laatste 2 uur. Dat ik echt een droge mond krijg. Mm. Maar voor de rest vind ik het echt te doen gewoon. Ik wil daarin wel mensen wel heel erg op verdrijven. Sommige mensen hoor. Maar ik heb heel erg droge mond man. Maar de hele dag door? Nou, vooral als ik gewoon heel veel praat met mensen. Mm. Het ligt er ook een beetje aan wat je overdag doet natuurlijk hè. Ja. Kijk, als jij natuurlijk heel vroeg op moet voor je baan. En je komt pas laat terug en je moet ook nog vasten, dan is het veel moeilijker dan voor mij en Nessie natuurlijk. Je hebt echt respect voor die mensen die zeg maar, die moeten 9 uur op werk zijn, mm-hmm. Dan moet je rond 7 uur of zo opstaan. Mm-hmm. Moet je werken tot 5, ja. Kom je 6 thuis, mag je nog steeds niet eten, mm-hmm. Tot 9:30. Kijk, wij slapen nog uit. Mm. En de mensen die dan thuis komen naar werk, die zijn dan helemaal kapot, hè? Dan moeten ze nog 4 uurtjes of zo. En die gaan dan gelijk slapen, mm-hmm. En dan moet in de nacht weer even snel opstaan en dan weer, dat is pittig man. Dat is wel echt respect. Kijk, wij blijven gewoon wakker tot 4 uur 's nachts.
eten, drinken, gewoon chillen. Mm-hmm. Ja, dan slapen tot, weet ik veel, 11, 12 uur. En ja, dat is best wel makkelijk. Maar dat is ook omdat wij onze eigen werktijden kunnen inplannen. Ja, tuurlijk. Maar hoe is die siroop? Hebben we die geproefd? Nee, zo proeven? Ja, zo proeven. Ik vind het echt lekker. Ja. Ik ben benieuwd. Ik wou dat jouw ouders er vandaag bij waren. Ja. En we dan chicken daar samen gingen eten. Ik ben benieuwd wat ze van deze vinden. Ik denk dat mijn schoonmoeder deze echt lekker gaat vinden. Het ruikt wel lekker. Ik ben ook zeg maar alleen maar chicken van mijn oma gewend. Oh echt? Ja, die maakt zij dat? Ja, vroeger. Oh, misschien heb ik het bij haar een keer gehad, of niet? Ja, ik kan me herinneren dat ik van één iemand bij jullie in de familie... Nee, dat was van... Even granaatappelsaus erop doen. Dat was van een van mijn nichten, man. Jonja of zo iemand. Echt? Ja, denk ik. Oh ja, klopt. Waar heb ik je op bezoek volgens mij? Even kruiden erop. Ik heb nu met saus gedaan. Even kijken. Ja. Lekker? Waar smaakt het naar? Een beetje zoet dus curryachtig. Curry. Even proef hoor. Proef geen curry. Nee? Het heeft niet een heel sterke smaak. Nou, een beetje. Wel lekker. Zoet, hè? Zoet. Ja, een beetje. Ja. Ik vind een beetje... Mmm. Ja, ik vind een beetje smaak naar curry. Wel heel lekker. Ik heb met die brood nog niet gehad. Is die brood lekker? Mmm. Die brood is echt verslavend. Echt? Ja. Dat, hoe heet dat? Lavash brood ofzo. Mmm. Ik weet alleen niet of het heel handig is om dit tijdens iftar te eten. Dat dit? Mm-hmm. Omdat het pittig is? Nee, dat is van dat. Voor je maag. Het zit natuurlijk vol met borrel. Dat is toch borrel wat erin zit? Ja. Een soort van couscousachtige. Ja, ja. En dat snel vult ofzo. Heel veel koolhydraten. En dan met brood en zo. Mmm. Ah joh. Eet je ook maar één keer in de zoveel tijd. Dus hoe vaak eet je nou... Ja. Ik vond die andere zakjes soep veel lekkerder. Maar ik weet ook niet wat het is. Ja, ik ook niet. Wel de eentje was ook een kant-en-klare van de Turk, maar die was wel echt lekker, hè, mes? Ja. Deze is niet zo. Maar dat was die linzensoep. Mm-hmm. Maar is Ramadan iets wat je, zeg maar, vaker zou doen, denk je? Ramadan, ja, ik vind sowieso een beetje de sfeer een beetje leuk. Ja. Want eerlijk, zeg maar, iedereen mag... Op... Zijn ze nu een geluid te maken? Wat doe jij? Wat kun je? Ik pak hem af voor jou, hè? Pak hem af. Nee, ik vind Ramadan echt gewoon best wel gezellig. En je voelt dan de saamhorigheid of zo. Weet je waarom? Mm. Iedereen is eigenlijk overdag aan het struggelen, zeg maar. En kijkt uit naar hetzelfde moment. En dan mag iedereen op hetzelfde moment gewoon eten. En mensen komen er ook echt bij elkaar om te eten. Wij maken er ook echt iets speciaals van. Ja. We hebben al beloofd van, we gaan niet heel overdreven doen met eten en zo. Maar we maken er wel een speciaal moment van. Ja. En je leeft er ook de hele dag, zeg maar, naar uit of zo. Ja, je kijkt er naar uit. Ja. Dat is wel zo. En dat vind ik eigenlijk wel leuk. En daarnaast, ik heb heel veel gegoogeld over vasten en zo. En het blijkt dus ook echt gewoon heel erg goed te zijn voor je lichaam. En je doet het maar één keer per jaar en maand. En dan is het denk ik ook wel goed om dan je lichaam ook dan te resetten tijdens Ramadan, toch? Juist. Daar doe je toch ook eigenlijk gedeeltelijk voor. Iets wat je denkt van, is wel, je zou het wel kunnen volhouden, zeg maar. Volhouden sowieso wel. Maar ik vind het ook wel gewoon leuk om met jou te doen. Want weet je wat het ook was hiervoor, mijn Nessim? Nessim deed dan de Ramadan, ja, en ik niet. Maar hij voelde zich altijd wel een soort van alleen, toch? Want je hebt eigenlijk niemand echt om je heen... Echt om je heen die het doet. En jouw familie eigenlijk ook niet. Alleen jouw vader, maar ja, die woont hier niet in de buurt. Dus hij had nooit zeg maar echt het Ramadan gevoel. En eigenlijk moest ik dan eten voor hem maken. Zodat hij alleen 's nachts kon eten. En hij had ook dan echt alleen, weet je wel. En dan speelde die PlayStation wachten tot hij kon eten. Dus het was niet echt zeg maar zo'n gezellige maand voor ons, weet je wel. Precies. En toen zei ze van ja, waarom doe je eigenlijk gewoon niet een keer mee met Ramadan? Toen dacht ik ja... Waarom eigenlijk? Waarom zou ik meedoen, dacht ik in het begin. Toen zei hij van, nou ja, eigenlijk is het ook wel leuk als je mij ook gewoon support. Weet je, Nessim die viert bijvoorbeeld wel kerst met mij. En dan is het toch wel egoïstisch om dan tijdens de Ramadan te zeggen, nou ja, ik doe niet mee. Ja, weet je beetje wel? Onsportief zou het zijn, zeg maar. Ja, je moet elkaar toch ook supporten. We zijn niet helemaal hetzelfde natuurlijk, maar het is maar toch dat, juist ik vind, mooi. Ik vind juist daar laat je soort van zien dat het gewoon wel mogelijk is om soort van...
twee religies samen te hebben, toch? Ja. Gewoon aanpassen aan elkaar en elkaar accepteren. Ja, toch? Je moet elkaar wel accepteren. Dat is mooi. Dus ja. Ja, een beetje van mij, ik een beetje van jou, hè? Ja. Lekker. Maar vind jij het leuk dat ik meedoe dan? Oh, ik voel echt wel dat je denkt van ik ben niet alleen nu ofzo. Ja, of zo. Vooral dat. Ja? Kijk, als je soms chagrijnig bent, dat is één ding. Maar ja, ik ben tenminste niet alleen. Maar Nessie vindt wel dat ik echt te veel energie heb tijdens de Ramadan. Ik merk echt aan mezelf dat ik zonder eten meer energie heb dan jou, dan jij. Ik heb echt te veel energie. Ik zeg toch, ik leef op eten. Dat is mijn brandstof. Nessie? Een dag later, zelfs dat ik had gegeten, omdat ik zoveel energie had, maar... Ja, ik wil eigenlijk, heb je nou stiekem gegeten of zo? Wat heb je nou gedaan, man? Ja, ik weet niet. Soms heb ik gewoon van die ups en downs. Mashallah. Maar hoe pittig is die pittig? Ik durf hem volgens mij niet te eten, man. Hij is echt lekker, man. Hij is pittig, hè? Hij is echt medium pittig. Ja, precies. Dat dacht ik al. Nou, hij valt wel mee. Nee, ik kan pittiger hebben. Nu geloof ik je niet. Ik ga al dood van die normale. Echt? Zo. Nee, joh. Mijn neus is open, zie je niet? Oh, lekker. Zeg maar ook gemerkt van... Ik wil eigenlijk helemaal niet de hele dag in bed liggen. Hmm. Ik wil helemaal niet de hele dag thuis zijn. Mensen zeggen van ja, maar als je de hele dag thuis is het heel makkelijk. Maar ik wil juist dingen doen, ja. Zodat mijn tijd ook een beetje sneller gaat. Want net bijvoorbeeld, we hadden nog 4 uurtjes te gaan. Dacht ik, ja, ik wil nu echt wel wat doen. Want ik zit hier al de hele dag in huis. Hmm. Toen zijn we gewoon even rondjes gaan rijden. Toen hebben we even chicken gehaald. En dan, toen was het alweer een uur later. Maar afgelopen dag wel leuke dingen gedaan. Wat zeg je? Ja, we hebben afgelopen dagen wel leuke dingen gedaan. Ja, ja. Gisteren bijvoorbeeld zijn we naar een theatershow geweest, hè? Ja, de dag daarvoor naar de Little Kleine show. Ja. Dus dan gaat de tijd ook wel wat sneller als je je tijd gewoon echt gewoon zo invult. Ja. Dat is ook vet leuk. Gisteren de theatershow vond ik ook echt tof, zeg maar. Ja, dat is heel vet. En het was zeg maar ook, weet je, het was ook echt een theatershow die tijdens Ramadan ook wel oké is. Snap je wat ik bedoel? Ja. Want het ging zeg maar over trouwen. En ja, dat was gewoon... Over verschillende culturen samen. Ja, ja. Dat was echt tof. Dat is echt een aanrader voor mensen die naar theater willen gaan. Dat is echt leuk. Mm-hmm. Dit is trouwens van Nasreddin. Nasreddin Jar. Want deze vlog, deze mukbang kwam volgens mij voor de vlog. Ja. Je zag vandaag Josilvio in Egypte. Oh, maar daar is de iftar eerder. Oh echt? Ja, jij moet iets van 2-3 uur geleden al eten. Zo, maar ja, begint het dan ook niet eerder. Wat? Waar? Ja. Ja. Het is daar eerder donker. Oh. Dan mag je daar eerder eten, snap je? Maar dan vast hij toch minder? Ja. Hij mag maar is dat niet eerlijk? Hoezo? Je bent vandaag. Maar dus als je in een land woont, waar je dus gewoon geluk hebt, kan je zomaar gewoon... Ja, geluk. Maar er zijn ook landen, mm-hmm. Zeg maar, er was iets van als je niet weet in je eigen land de tijd of zo, dan kan je de tijden volgen van het land... De Mekka. Nee, de dichtstbijzijnste islamitische land bij jou. Ja. Dan volg je die tijden gewoon. Ja. Snap je? En volgens mij mogen mensen in Mekka en zo mogen het sowieso eerder eten. Volgens mij mag je in de Arabische landen sowieso eerder eten, ja, toch? Ja, dat kan je ook. Ja. Dat kan je ook. Maar dat is best wel makkelijk dan, toch? Want, ja, makkelijker. Maar dit is zeg maar al te doen voor ons. Ja, maar als we dan daar naartoe gaan, is het makkelijk voor. Dus laat staan of we dan 2 uur van tevoren al mogen eten of zo. Maar dan dacht ik. Die vibe daar is ook leuk, man. Ja? Ik heb 1 keer in Turkije meegemaakt. Komen ze in de nacht door de straten, doem, doem, doem. Gaan ze iedereen wakker maken, toch? Oh, echt? En dan gaan ze, kan je zeg maar, heb je van die plekjes, restaurantjes, die zijn gewoon open tot in de nacht. Mm-hmm. Kan je soep gaan drinken daar en zo. Dat is echt gezellig, man. Iedereen gaat daar naartoe. Was ook niet met jou in Istanbul tijdens Ramadan? Ja. Dat was echt een heel mooie sfeer. Ja, toen met die lange tafels en zo. Ja. Daar. Weet je nog Sultan Ahmed, hoe mooi die was in de Ramadan? Oh, mijn god, wij liepen er langs. Dat was echt zo. Alsof je in een sprookje gewoon wandelde. Dat was echt zo mooi. En die periode was was met Ramadan. Toen konden dus de vluchtelingen uit Syrië en zo, konden daar dus gewoon gratis iftar eten, toch? Klopt. Dat was wel echt leuk. Gewoon echt rondom die moskee. Dat zag er echt zo leuk uit, zo'n gezellig sfeertje. Dat was echt leuk. Maar ik vind Turkije met de Ramadan sowieso echt heel mooi. Misschien moeten wij nog deze Ramadan... Lukt dat nog? Ik denk dat in... Nee, deze Ramadan niet. Jammer. Maar ik denk dat in sommige landen dat er ook gewoon geen sfeer is. Ik denk dat landen als Dubai en zo, mm-hmm. Die, naar mijn gevoel is het van te modern of zo, om die echte Ramadan sfeer of zo te proeven daar. Niet? Zij doen juist heel erg uitbundig met Ramadan.
Ja, maar... Die versieringen en zo, wat ik allemaal voorbij zie komen, is niet normaal. Oh? Ja, je voelt die sfeer zeg maar wel. Nou, niet verwacht. Lijkt me een stop om daar te zijn met het allemaal hoor. Zo, ik keek hier naartoe, ik dacht dat de hele krop sla op was. Oh shit, hoe laat What the fuck is dit? Lijkt wel op mijn verjaardag, die krop sla. Jouw verjaardag? Nou. Ja. Wat dan? Wat is nu met die bord met sla? Ik en Nessie waren een etentje aan het voorbereiden voor zijn vrienden. En we maken zeg maar borden altijd verschillend op. Ik ben altijd van, hoe maak ik borden op in verhouding met jou? Meestal is Nessie veel netter. Nee, het is niet wat voor gelegenheid. Ja? Ik zag mijn verjaardag gewoon als een barbecue. Ja. En dan heb ik gewoon op één bord gewoon dan te veel sla op gedaan. Nee, niet dan te veel sla. Weet je wat hij had gedaan? Hou dus een krop sla. Had hij gewoon door vier gesneden en op zo'n bord gedouwd. Gewoon een bord vol met krop sla. Ja. Toen zei ik, Nes, we hebben alles best wel netjes gedaan. Ik wil wel dat het een beetje netjes uitziet. Het ziet er niet uit. Ja, nee, het is een barbecue, bla bla bla. En ik denk, nou ja, prima. Toen was ik die nacht, had hij mij opgehaald van Honey, want hij had me daar afgezet. Toen komt hij me ophalen. Ik zeg, en wat vonden ze van jouw krop sla? Wat vonden ze ervan? Nou, niemand heeft gegeten. Maar jij zei ook dat ze jou hadden uitgelachen, toch? Ja. Zie je? Altijd naar je vrouw luisteren. 9 van de 10 keer heeft ze gelijk. Zoals Nasreddin zei in zijn show. Beter let je op. Nou. Ja. Wat ga je nou doen dan? Echt? Wat ga je doen dan? Is het vol, hè? Is het heel erg vol. Gaan wij nog een toetje eten? Heb jij een toetje? Mm. Ik heb wel een toetje. Wat dan? Ben en Jerry, zeker. Ik hoef niet eens op te staan. Tot. Dit is non-dairy. Non-dairy? Ja, ik heb geen diary van. Is het nou dairy of diary? Het is dairy. Diary is dagboek, toch? Diary is een dagboek. Dairy is... Laat maar, is goed. Dairy, dat is melkproduct. Is dat zo? Hier, I'm vegan, zegt hij. Mm. Wil je deze voor mij nog eten? Mm. Die is niet pittig. Heb je die niet pittig gegeten? Nee, hè? Proef dan een keer. Nee, ik wil alleen maar de pittig gewoon. I love it! Mm. Nessie gaat een toetje eten. Gaan we straks nog wat doen, Nessie? Wat wil je doen dan? Ik wil iets spannends doen. Oh god. Mmm. Wow. Lekker? Oh, welke smaak is het nou? Brownie? Brownie fudge. Oh, echt een vieze smaak. Zo heel heftig. Mm, nou, je moet ook een paar happen in, dan ben je klaar. Maar voel je daarna niet misselijk? Zo van, oh bar. Nee. Ik heb te veel gegeten. Ik sport ook soms. Ik sport ook soms. Oké, ik ga mijn laatste eten. Ik pak deze dan. Nee, ik wil jou nu niet. Wat dwing je mij om jouw dingen te eten? Ik wil dat niet. Ben je vies van mij of zo? Nee, ik wil gewoon mijn eigen dingetjes. Ik gaf mijn eigen dingetjes. Zo. Mm. Lekker pittige. Waarom eet je mijn pittige eigenlijk niet? Mm-mm. Wat dan? Dan ga ik helemaal dood. Ik ken mezelf. Oh. Even een sausje erop. Oeh. Waar zou je nu nou op vakantie willen gaan? Nu? Ja, nu. Tijdens de Ramadan. Ja? Maar ik zou dus nu echt wel naar Istanbul of zo willen. Of naar Bali gewoon. Ja, ik zou wel naar een islamitisch land willen gaan. Bali is niet per se islamitisch, toch? Nee, Indonesië wel. Ja, Indonesië lijkt me heel leuk. Mm-hmm. Ik ben wel benieuwd hoe ze Ramadan en zo daar doen. Ja, hè? Ja. Ik hoor eigenlijk. Jezus, Dinar. Echt, moet dit? Alle pennen liggen op de grond. Dus, waar we naartoe? Nou, ik zou dan naar... Ook naar Istanbul. Maar niet per se 3 weken of zo. Nee. Gewoon een weekendje eigenlijk. Ja. Ook niet een week. Weekendje Istanbul? Ja. Leuk man. Maar los van de Ramadan? Ja. Zou ik wel heel graag naar Bali willen gaan. Ik ook. Maar heel lekker. Moeten we echt wel weken te zeggen, hè? Om we heel graag weer naar Bali te gaan. Gewoon heel veel behoefte om zeg maar een strandvakantie te hebben weer. Je hebt wel lang gehad? Toch? Maar is echt Bali een strandvakantie? Ja, dat is wel echt relaxed, toch? Ja. Beachclub, dit is wel echt tof, hè? Zwemmen.
Ik heb er echt zin in. Ik denk dat ik het leukste aan Bali... Wat vond je het leukste aan Bali? Massages. Oh. Ik vond zeg maar alles een beetje bij elkaar. Zeg maar het hele chille vibe. De beachclubs. Ik vond het eten echt niet lekker. Alleen daar wel, bij de beachclubs wel. Maar ja. Gewoon in Bali zelf niet echt. Ik had daarna ook volgens mij een dikke voedselvergiftiging of zo, hè? Weet je nog? Toen ik in Nederland aankwam, ik opeens helemaal begon te kotsen. Echt? Weet jij niet meer. Toen gingen we naar Fanny toe. Toen heb ik een hele lift nog ondergekotst. Wat had jij, joh? Ik had echt dikke voedselvergiftiging volgens mij naar Bali. Van die vliegreis misschien nog? Ik weet het niet. Misschien van die Burger King van Singapore. Oh, die was ook zo erg. We hadden dus een tussenstop in Singapore. We gingen naar de Burger King. Nou, je denkt, ja, Burger King, boeiend. Maar het was echt zo vies. Het was echt zo vies. Alsof ze overal bepaalde kruiden in doen. Nee, maar ook gewoon zo heel vies, zo heel vettig. Ja, het viel bijna uit elkaar. Het was echt zo smerig. Dus we gingen dus toen op bezoek. Volgens mij was het de volgende dag, hè? Mm-hmm. Of de dag, denk ik. Nee, ik weet echt niet meer. We gingen op bezoek. Ik stapte uit de auto. Ik ging kotsen op een stoep. Toen ging ik dus het gebouw in. Ging de lift in. Ging daar nog een keer kotsen. Toen ging ik het huis in. Ging gewoon kotsen daar. Bah. Ja, jij kon op de terugweg kon je ook niet meer op vliegtuig eten. Nee. Ik was zo mis. Er was een bepaalde geur in eten in Bali dat ik echt niet meer kon verdragen. Ik weet niet wat het was, maar het was één kruid. Oh, weet je wanneer ik misselijk werd op vliegtuig? Nou. Dat was op de terugreis van mijn haartransplantatie. Met die broodje ei. Oh. KLM was dat. Man. Zo, maar weet je wat het ergste was? Ik rook die geur, jongen. Ik denk dat dat nog het ergste was. Zeg maar, door het hele vliegtuig rook je gewoon broodje ei. Ik vind het echt vies, man. Ei is echt niet iets wat je op de vliegtuig moet geven, man. Nee. Je hebt daar ook helemaal geen filter of zo met de luchtventilatie. Het heeft echt handen, hè? Oh. We hebben allebei er niet van gegeten, maar dat was toen met KLM. Ik zat ook helemaal onder de medicijnen. Ik was helemaal kapot. Was het toen met jouw haar? Man. Toen moesten we nog helemaal naar Zeeland rijden om die kat op te halen, Lira. Oh. Waar was ze dan? Bij Toetje. Oh. Oh. Dat is echt lang geleden. Nou jongens, volgens mij zijn we uitgegeten. Ik ben helemaal uitgegeten. Nou, ik hoop dat jullie deze Ramadan mukbang leuk vinden. En dan zien we jullie misschien bij de volgende. Leuk. Wat gaan we dan eten? Ja, dat heb ik geen idee. Ja, op de duur raak je ook gewoon... Maar zeg je dat? Inspiratieloos over wat je moet eten. Je hebt eigenlijk alles al gehad. Ja. Maar weet je dat ik altijd wel dacht van, stel je voor, ik ga dus vast, dat ik dan aan het einde van de dag echt precies wist wat ik wou eten. En ik heb tot nu toe geen één dag gehad. Nee. Alleen vandaag, toen ik het ging ophalen, dacht ik, wauw, ik heb hier zoveel zin in. Maar voor de rest heb ik het echt nog geen één keer gehad. Nee, maar goed. Alhamdulillah, we hebben tenminste eten elke dag, toch? Ja, ik hoop dat jullie deze video leuk vinden. En dan zien we jullie bij de volgende. Doei. Dag. Straks heeft hij niet opgenomen. Nee, tuurlijk wel. Ik ben toch een mogol. Ja.